Goed. De hoofd is al beneden. Hoofd is beneden, ja. Deze is een beetje vroeger, hè? Wat blieft? Van Junior was 9 maanden begin draaien. Was nog steun? Ja, dat is te laat van Junior. De hoofd was eerst hier en toen na 9 maanden begin. Ah, ja. Waar is dat hoofd? Is dat een hoofd? Ja. Kilo 820. Hoeveel? Kilo 820. Is dat normaal? Dat is boven het gemiddelde. Zie je? Het is een beetje boven. Is die boven? Is die weer op boven? Ben je al wel een beetje aan het opletten met je suikers? Ja? Toch? Maar ik eet niet meer s'nachts, hè. Maar nee, maar overdag ook niet te veel suikers. Ah ja, nee, maar een beetje rijst hier. Maar ik eet alleen één keer Geen rijst. frisdranken? Nee, ik niet zoveel drank. Maar chocomelk een beetje. Maar Chocomelk? niet like die weer. Een beetje meer melk en pap en chocomelk. Wat is dat? Dat is echt, het was aan het geven, zag je? Oh. Hier. Ai, is een honger. Zo'n mondje hier. Oei, zijn mond is open. Ja. Ja. Hallo met een interview. Dat dan beter eerst de mammografie. En hoe oud zie je nu? Zullen we niet een echo eerst gewoon doen? Wacht, maar ik moet dat erin steken. En een klein momentje, wacht hè. Dat is allemaal goed hoor. Dat is perfect. Goed. Ja. Ah, goed, dat is wel lang.